Kijkers, fijn dat jullie kijken naar weer een gloednieuwe vlog van Pieter Visser Karavisie. Dit is heel iets anders, een andere plek. Ik wil jullie wat vertellen. En dat is dat ik een nieuw YouTube kanaal heb, genaamd Pieter Visser FIFA ZI21. Dat betekent ZI, dat is Zlatan Ibrahimovic. En ZI21 en 21, dat lijkt ook een beetje op 21. En daarom wil ik Zlatan vernoemen naar mijn YouTube kanaal Pieter Visser FIFA ZI21. En daarmee wil ik met dit YouTube kanaal ook mededelen dat jullie daar ook eventjes voor moeten abonneren en liken en het belletje aandrukken. En we doen allemaal Ultimate Team wedstrijden, FUT Champions wedstrijden. Het is hartstikke mooi. Kijk er eventjes naar. En het is een tijdje geleden dat ik op mijn YouTube kanaal Pieter Visser Karavisie een video heb gemaakt. Dat is een heel tijd geleden. Dat is vanaf voor november nog niet eens. En daarom dacht ik dit jaar, als het een beetje weer gaat beginnen, dan ga ik weer, filmpjes maken op mijn YouTube kanaal Pieter Visser Karavisie. En nu is de tijd gekomen. We gaan op het Veluwemeer vissen met Teun de Boer. En bekijk het maar. Het was heel mooi, heel gezellig. Het was top. Het kon niet beter. Alleen we gaan nog even strijden voor de grootste natuurlijk. En dat gaat dit jaar nog wel een paar keer gebeuren. Dat wij dat gaan doen. Maar ik wou op dit YouTube kanaal van Pieter Visser Karavisie wou ik ook even meedelen van wat ik hier allemaal heb staan. Dat is allemaal ledstrippen en planken. Is Zlatan Ibrahimovic die zo staat. En mijn tv. Mijn camera die hangt er. Koptelefoon. En ik zal het jullie even laten zien hoe ik dit heb opgebouwd. Het is een programma. Dan ga ik eerst naar intro. Ik weet niet of jullie het heel goed zien. Dan ga ik naar daarna. Dan staat hier Pieter Visser ZI21. Daar moet FIFA op staan misschien volgens mij. En dan staat er livestream tijden. En ik heb een samenwerking met Scrappershop. Daarna start scherm. Dat staat ook weer Scrappershop livestream tijden. Die heb je net gehoord. Zlatan Ibrahimovic. En daarna de PlayStation. En de PlayStation die stoort wel eens. Dus dan moet ik die kabel. Die moet ik er daarna opnieuw in doen. En dan staat mijn PlayStation. Kijk, dan gaan we naar Ultimate Team. Die staat er ook aan. En zo livestream ik dan. Dus een perfecte. Een perfecte setup. Dus dan sta ik in beeld met de FIFA game. Dus ik heb een nieuw huis. Ik zit op begeleid wonen. En ik huur het huis op mijn eentje. En daarom begin ik hier met dit YouTube kanaal op Pieter Visser FIFA ZI21. En Pieter Visser Karavisie, dat gaat ook weer wat gebeuren, maar ik kan niet op twee kanten. Dus als ik vrijdag of zaterdag er niet ben, dan zal het zo zijn dat ik niet ga livestreamen, maar aan het karpervissen ben of aan het editen. Dat kan dan gebeuren dat ik niet live kan. Maar abonneer, like en doe een belletje, tik dat eventjes aan. Zeg tegen al je vrienden en familie, vrienden, kennissen dat ik een YouTube kanaal heb. Tegen je spelers die met je meespelen. Maakt niet uit. Iedereen moet het weten dat ik een YouTube kanaal heb. Van Pieter Visser Karavisie en Pieter Visser FIFA ZI21. En dan zie ik jullie misschien zo. Want ik upload deze video nu. Want ik heb hem al helemaal geüpload. Alleen deze video moet dan nog eventjes vooraan. Dus ik ga nu ook live op dit moment om, hoe laat is het? 8:15, 8:30. Het is nu 8:00. Ik ga 8:15
half negen ga ik live. Tot 12 uur. Hier staan mijn livestreamtijden. Van donderdag half negen tot 12 uur. Vrijdag van half negen tot 12 uur. Zaterdag van 6:15. Kan afwijken naar 8:30. Soms wel, soms niet. Dat ligt er een beetje aan. Met de... Oh, mijn duim zit ervoor. Met de speciale weekenden dus. Als ik donderdag vrij ben, dan kan het ook zo zijn dat ik een vrijdag gewoon eerder ga livestreamen. Het kan zo zijn, als ik maandag vrij ben, ga ik maandag ook livestreamen. Maar deze dagen ben ik vaak in huis. En dan ga ik lekker met jullie livestreamen. Dus kom gezellig kijken tussen 8:30 en 8:30 tussen... Ja, 8:30 en 12 uur is dat op een donderdag en vrijdag. En zaterdag rond 6:00, 7:00 ga ik dan live. Dan zie ik jullie daar. Met deze video hoop ik jullie content te geven. Hartstikke leuk. Geniet ervan op het Veluwemeer. En dan zie ik jullie de volgende keer weer terug op mijn YouTube kanaal Pieter Visser Caravishing. En ook natuurlijk op Pieter Visser FIFA ZI21. Geniet ervan van deze video. Hij zei dat het flink vol zat. En het is ook flink vol. Nooit gezien dat een vlinder zo in één keer hier. Ik ga nu wat vertellen over de Yaro zelf. Je kan dus je USB-stick aan. Slip aan. Albert de Keuter. Ren jongens. Zo, iets hadden. In ren. Wat gaan we doen? Ja. Mooi speeltje. Nou kijkers. Jullie zijn bij mij thuis. Leuk dat jullie kijken naar weer een gloednieuwe vlog van Pieter Visser Caravishing. Ik heb het druk. Heel druk. Ik ben kapot. Ik heb alles afgevinkt, even getraind, gefitnessd. Anders doe ik dat vrijdag, want we gaan vissen. En dan zetten we alles op alles om af te vinken. Dan doen we er iets voor de dag dat we gaan vissen. Want opvissen is het belangrijk om alles af te winken, dat we alle tijd hebben om die karpers eruit te schroeven. We hebben sterke bolies van de krill. Hier heb ik de krill, die hoort hierbij. Dit is de robberet en die zijn iets harder en iets groter. Als we kreeften hebben, dan kunnen ze niet opgevreten worden. Mijn tent, mijn badpak, want we gaan op het Veluwemeer vissen. Echt een hele avontuur. Grondzeil, mijn rotpot, mijn stretcher, mijn stoel, echt mijn tafel, het wordt wat. Ik ga mijn teunenboer, echt, ik ga ook mijn bolies van de diepvries laten zien, met de mossel, de robberet. En de krill gaan we gebruiken. Teun heeft de tijgernoten. Ik ga met deze vriend, deze strijder, deze Zlatan, ga ik vissen. Juist. We gaan er echt wat moois van maken. We kunnen op een slecht moment beginnen te vissen. Maar we kunnen ook straks echt veel gaan vangen. Een hele voorbereiding dat we om 5:30 morgen kunnen beginnen om... Meteen om 6:30 naar de Veluwemeer te gaan. Dat is vlakbij mijn Nijkerk en het is 40 minuten rijden. Dus echt, ik heb er echt veel zin in. En dit is echt een vriend om op te bouwen dat we echt goede vrienden kunnen worden. Dit wordt echt een moment van... Wordt dit de mooiste vlog naar iets... Bijzonders. Echt, het wordt echt. Ja. Maar het kan ook niks worden. Maar het kan ook zeggen dat je zegt van nou, we hebben er 10, 15. Dat we niet gaan slapen. Ik ga Teun helpen. Zodat jullie zo de bolies zien. Die we ook nog gebruiken. Die zet ik alles bij elkaar in.
En dan gaan we echt, dan gaan we het echt wel moois van maken voor jullie. En een mooie vlog erop zetten. Tot zo bij de diepvries van de bonus, want ik heb heel veel bonus bij me. We gaan een nacht en 2 dagen. Dus dit is even alvast een voorbereiding voor morgen. Een hele voorbereiding voor morgen. Dat we meteen in 1 keer naar de Veluwe meer kunnen gaan. Tot zo, ik ga Teun helpen met alles op te zetten. En hier heb ik nog de Jaro Sales accu. Goed draal. Tafel gaat niet mee. Werppijp. Dus overrap. Kruiden natuurlijk voor eten. Dat eten is belangrijk. Oké, we gaan nu naar de bolies licht. En de box. En een pannetje. Gas. Moet je nou eens kijken, hè. Volgens mij heb ik hem hierin. En je ziet het al. 2 robberet. 1 mossel. En de kril heb ik net aan jullie laten zien, maar die hoeft niet in de diepvries. Maar dit wordt mega. Ik denk dat ik om 4:15 uit mijn werk ga. Nou, dan heb ik het al. Dan doe ik het in een emmer. En die emmer die gaat helemaal vol. Met deze bolies door elkaar heen. En dan gebruik ik alleen de robberet eerst. Want daar heb ik het meeste hoop mee. Daarna, als dat niet werkt, de mossel. Als dat niet werkt, dan gaan we over naar de kril. Of misschien wel de tijgernoten. Dat zullen we wel zien. Dus deze kan nog wel even een dag in de diepvries. Want dan, dan win je weer een dag met de bolies. Want als je ze er nu uithaalt, dan zijn ze vrijdag niet meer goed in de ochtend. En dan zijn ze nog zaterdag goed. En dan kan ik ze misschien nog wel gebruiken voor de volgende keer. Ik zie jullie zo terug bij, als we in de auto denk ik zitten. Want dan gaan we naar het Veluwemeer, naar Nijkerk. Dus dan zie ik jullie zo bij het grote avontuur. Het is bijna 5:45. Deze loopt 5 minuten voor. Ik ga naar mijn werk. We gaan straks overschakelen naar de vissen, naar de auto. En ik heb er zoveel zin in. Echt. Het wordt echt fantastisch op Veluwe. Ik kijk hoe vroeg het is. Maar ja, er moet ook gewerkt worden om die bonus te betalen. Dus tot zo. Nou kijkers, we zitten al een tijdje onderweg met mijn vriend Teun. Hij zei dat het flink vol zat en het is ook flink vol de auto. We zijn er bijna en we gaan nog veel meer en dat wordt mega gaaf natuurlijk. Het is een avontuur om nooit meer te vergeten en het wordt een tijd om er naar terug te kijken. En dat ga ik ook zeker doen als ik dat filmpje weer terug ga kijken. Dat wordt mega. We gaan zeker weten karp vangen. Want Teun heeft bijgevoerd. We hebben bolies bij ons. We hebben genoeg bij ons om die karpers eruit te slepen. En de big bags te vangen. Dus ik heb er alles vertrouwen in. Jullie zien mij zo terug bij de kant. Dat ik alles op ga zetten. En dan gaan we er wat moois van maken. Tot zo. Nou jongens, onze Teun die heeft iets verder gelopen waar hij naast nu staat. Maar die heeft bijgevoerd. Echt 10 kilo. Ik heb hier mijn stokken staan. Teun heeft hier zijn stokken staan met zijn rotpad. Het is wel iets anders dan mij. Andere koek. Maar dit gaat al lukken zo.
Hij heeft bijgevoerd. Gisteren heeft hij ook 10 kilo bijgevoerd. Dus op diezelfde plek. Dit wordt wel wat, jongens. Dit wordt wel wat. Dit wordt een avontuur om nooit te vergeten. Echt niet. Echt niet. Dit wordt smullen. Echt lekker eten. Echt zwaar, maar. Spek. Kip. Burgers. Weer kip. Kippenpootjes. Oh, kippenpootjes. Daar heb ik sowieso veel zin in. We gaan nu de sokken ingooien en dan gaan we daarna lekker eten. Dit is toch fantastisch. Heel lekker, Teun? Jazeker. Lekker man. Tot zo. Nou kijkers, het is op een gegeven moment is het donker. We hebben alles in liggen. Tent opgezet, dat hebben jullie volgens mij gezien op de timelapse. Mijn stokken in liggen Teun ook. Ik heb een bouwlamp van jullie meegenomen, dat jullie alles perfect kunnen zien. Als ik dan een karper heb, dat ik hem dan zo voor de tent of ergens anders neer kan zetten. Dat jullie het goed kunnen zien, dat vind ik belangrijk. Dat jullie mooi kunnen meegenieten van al het moois wat we meemaken. Kampvuurtje gaan we nu maken. Oh, prachtig dit. We hebben al gegeten. Het was lekker. Kip en champignon en uitjes. Mega. Echt, het was een droom. We hebben lekker gegeten. Straks nog even kippenboutjes. Oh. Het water zit op mijn mond. Echt lekker. Echt. We zullen even hier kijken. Want jullie hebben dit natuurlijk niet gezien. Hoe we hier bij liggen. We moeten even nog wat in mijn tent liggen. Dat niet alles nat wordt als het gaat regenen. Mijn rotpot ligt er zo bij. Afgelegen, jongen. Echt mist nu. Mist. Ik weet niet als jullie het kunnen zien, maar daar helemaal verderop in het water. Daar ligt Teun's stokken. Ja, mijn stokken liggen hier. Mega. Ja, dit is een droom. Even nog wat opruimen straks. Maar eerst eventjes bij het vuurkamp gaan zitten. Want we moeten wel onszelf lekker gaan verwarmen. En niet een beetje zitten te kou kleunen. Want dat is belangrijk. Om jezelf te denken. Tot zo. En misschien met een vis. En anders met wat anders. Jongens, dit is toch leven dit. Lekker de warmte opzoeken zo. Mega. Nou jongens, dit is het laatste wat we gaan eten. Misschien nog later in de avond dat we dan iets warmer gaan eten, maar eerst dit op. En dan zien we wel verder, maar moet je kijken hoe dat eruit ziet. Dit gaat zo smullen. Echt, dat gaan we zeker weten even lekker opkouwen. Oh. Mega. Nog niks gevangen. Maar Teun zei net rond 3 uur of 6 uur. Dan moeten we wel wat gaan vangen. Dus hopelijk zie ik jullie zo snel mogelijk terug. Maar eerst bikken we dit eventjes op. Jongens, we hebben er een. Ik weet niet hoe laat het is. Ik moet er nu meteen kijken. Wat een run. Wat een run. Maar ik kan er ook zo door gaan. Het is helemaal strak.
Ik staat hier echt vol van doorgaan, kan gaan. En nu zijn we benieuwd, zit hier nog aan? Want ik kan ook om die boeien gaan en dan ja, ben ik echt kwijt. Je kunt niet verder lopen, want dan is het daar 6, 7 meter. Dat kan niet. Dus ja, we zijn vast. Jongens, hopelijk vangen we die vis. Ja, dan naar de volgende. Een mooie donkere karper. Ik vind het altijd zo mooi met een karper dat die vrijgelaten wordt. Oh. Bij de wildernis in. Gaat hij jongens? En gaat hij weer meer op? Nou jongens, we zaten net op de tijd aan kijken en we zeiden van tevoren: we vangen er om 3 uur of om 6 uur. En wat blijkt nou? Jullie gaan het ook zien op de camera wat ik voor tijden neerzet. Want dat, ja, dat doe ik met titels en dan kan ik tijden neerzetten. Maar het was precies om 5:55 en we zeiden tegen elkaar 3 uur of 6 uur en we hebben nog een hele ja, ochtend en middag. We gaan pas om 2 uur, 3 uur weg. Dan moet je kijken mijn licht, hoeveel damp erop kan, komt. Dit zijn geen muggen hè. En dan zou je zeggen rond deze, ja, dit gebied zullen er allemaal muggen rond sluimeren om mijn licht. Dat zie je wel eens op de grote singel. Maar dit is allemaal damp. Allemaal. Kijk maar. Het is gewoon echt helemaal damp. Kijk, dat is teun. Je zit nu aan het gooien. Je ziet het bijna niet, want het is heel mistig en dampig. Onze tenten zullen ook wel zijknat zijn, dus daarom willen we ja, eerst alles laten drogen. Anders krijg je weer of weer in je spullen en dan, ja, dan krijg je het er niet meer uit als het nat is. Dan moet je eerst lekker laten opdrogen. En als je dat niet laat doen, dan heb je een heel groot probleem met je tent. Want dan komt er weer in en dan gaat het stinken. En dan kun je het weggooien. En zonde van je tent en van je spullen wat er omheen zit. Maar dat komt wel denk ik goed. Wat nattigheid, dat is niet goed voor je tent. Alleen als het open zit. Maar als je het inpakt en het hoesje doet en je laat het weer een paar weken liggen. Ja, dat gaat zo stinken. Dus gewoon goed laten opdrogen. Altijd erop nadenken. Goed laten opdrogen, want dat is echt belangrijk om, om erover na te denken van wil je je tenten houden of laten we dat maar niet doen. Dan moet je wel een erg drastische maatregel nemen om het om je tent te gaan vernietigen voordat ene dingetje dat je eventjes iets langer ligt, dat je met je tent, dat je hem even laat opdrogen, dat je eerst de andere dingen laat opruimen. Want dat heb ik altijd in mijn hoofd. Als het niet gaat regenen, 's ochtends tussen 9 en nou ja, rond 2 uur, dan kan het lekker opdrogen door de zon. Dat is het mooiste. Die bezig. Ik hoop dat ik jullie mij zo snel weer zien. Ik ga niet het water in. Ik heb een baatpak. Daar heb ik niet zoveel vertrouwen in. Voor de volgende keer. Maar
Ja, ik ben nachtblind, als jullie dat nog niet weten. En ik ben bang dat ik in het water mieter. En dan zijn we verder van huis. Als mijn waterpak ingaat door het water. En ik zit er helemaal onder. Dat is koud. Ik heb maar één handdoek bij me, maar dat is niet fijn. Als je het water ingaat met je waterpak. En je zit er helemaal onder. Dus ik zit op de kant te vissen. Dat is ook een reden om een rotpot. Want mijn rotpot, die kan het water niet in. Teun heeft iets grotere rotpotten. Dus dat kan wel beter in het water. Dus ik moet wel even lopen om mijn rotpot heen. Dus die moet zo er langs. Maar dat moet ook maar even. Maar de volgende keer moeten we even een verhoging hebben. En moet ik even een betere waterpak regelen. En hopelijk is het hier dan niet zo diep. Is het ook warmer. Dus dan verdampt het water hier. Maar als je wat hoort van Noordpool. Er gaat heel veel ijs smelten. Dus dan, ja, dit is gewoon het meer. Het leidt naar een heel grote water en de oceaan. En ja, dat is gewoon naar... Dit water gaat gewoon naar Zeeland, Rotterdam, die kant op. En dan gaat het grote water op, naast Nederland. Daar zit een, dat is gewoon het, ik weet niet hoe moet er komen, hoe dat heet. Daar kom ik nog eventjes niet op, maar dat zet ik wel in de video wat ik dan bedoel. Dat zal ik wel even opzoeken, daar heb ik alle tijd ervoor. Maar ja. Daarom wordt het ook, de klimaatverandering wordt dan anders en dan wordt het hier dieper. Dus het is niet anders. Tot zo, en misschien weer met een vis. Wat een mooie karp, een mooie buikje. Niet echt heel, heel groot, maar ik ben al blij dat we wel vangen. Tot zo. Nou kijkers, het is weer ochtend. We zitten lekker aan een hamburger. Daarna gaan we lekker een lekker zwaar maatje nemen. En als het dan nog een gaatje vrij zit, dan gaan we een eitje nemen. Mega lekker. We zijn lekker op dreef om ons lekker te vermaken. En lekker ons te verwennen met het eten. Moet je kijken wat er mist hier. De stokken kunnen we weer zien. In de nacht konden we de stokken niet zien. Het was een beetje schemerig en dan kon je het zien. Maar hopen dat we die stokken nog afgaan. Dat die lekker afgaat. Maar we gaan nu lekker eten. Tot zo. Bij de overwraps en de tent bijna droog. Mega dit. Als het maar droog is. Er is nog niks gevangen. Maar hopen we op wel nog wat meer karpen. Maar we hebben nog even. Dus dat komt helemaal goed. Nu even de tenten laten drogen. Opruimen. Zodat we straks in één keer weg kunnen. Tot zo. Misschien weer met een vis. Of wat anders. Ik moet even kijken wat ik nu zie. Mooi vinden. Kijk eens hoe gaaf. Zo op de wereld kan gaan leven, hè? Dit. Gaaf is dit, toch? Is dat mega, dit? Mooie kleuren. Echt mooie kleuren.
blinde zit gewoon nu hier in die zak. Die zit gewoon mijn bolletjes aan het tappen hier. Het is toch mega dit? Ik heb nooit gezien dat een blinde zo in één keer... doe dat bolletje niet meer. Maar die... Ook wel lekker gaan. Die voelt zich hier wel veilig zo. Pannetje laat weken door het water. Dat het mooi schoon kan gaan. Dus dit is nooit gezien. Ik wil het blinden dat ik net gefilmd heb. Nou jongens, we gaan opruimen met, we gaan beginnen op te ruimen. Hopelijk vangen we nog wat. Maar ja, er kan zo een school vis komen. En dan vang je in één keer. Maar dat hebben we zelf niet in de hand. Ik zei net tegen Teun, we kunnen niet altijd eens gooien. We gaan die tuin even gooien en dan zien jullie hoe wij opruimen. En dan gaan we nog een uurtje, anderhalf uur zitten en dan gaan we op huis aan. We hebben vis. Schep net erbij. Zit er wat aan, Teun? Hopelijk geen brazen. Nou, we kregen er wel een run hoor. Moet je zien shine in hier ook. Nou kijkers, we hebben alles opgezet, of alles afgeruimd, niet opgezet, maar dat is alles afgeruimd. De robot heb ik opgeruimd, die kan zo de auto in. Teun is aan het inbouwen, dat de auto helemaal vol kan staan. De robot van Teun is al eruit, die zat in het water met de robot. Mijn stokken zijn er al weer uit, dus ja. Hier ga ik de vlog mee afsluiten. Volgende keer komen we weer hier. Misschien daar of daar of ergens anders op Veluwe meer. We gaan het zien wat we gaan doen. Misschien hebben we straks wel een leuk plekje bij Veluwe meer. Dat we daar gaan zitten. En dat we dan volle bakken gaan vangen. Dit was er één. Maar ja, je kunt niet altijd 6 gooien. Volgende keer weer beter. Ik zeg het nog maar een keer. Abonneer, waarom niet? Subscribe, ga delen over al je vrienden, familie, maakt niet uit, als jullie het maar even voor mij gaan delen, want dat waardeer ik zo dat jullie dat gaan doen. Ik vind het hartstikke leuk dat jullie dit gekeken hebben. Kijk ook andere video's die ik heb gemaakt, dat is hartstikke leuk. Live runs, avontuur. Ga zelf ook op de avontuur, het is hartstikke leuk. Ga dingen doen. Ga niet gaan zitten en denken van, ja, wat is het leven saai. Ga dingen doen, ga beleven, ga op avontuur. Ga niet gaan zitten en het een beetje afzitten te wachten. Want wie gaat dat voor jou dan doen? Ga zelf gaan zitten. Ga avonturen beleven. Dat is leven. Ga dingen
ontdekken wat je nog niet hebt ontdekt. Ik ga er vandoor. Leuk dat jullie gekeken hebben. En tot de volgende keer bij weer een gloednieuw vlog van Pieter Visser Karavis. Abonneer voor meer en like op mijn YouTube kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. Abonneer dan snel en kijk op mijn YouTube kanaal van al mijn filmpjes wat ik heb gemaakt. En dan zie ik jullie de volgende keer weer terug. Hopelijk vonden jullie het erg leuk. En tot de volgende keer en tot ziens. Kijk goed om je heen als je alles hebt opgeruimd. Ik heb hier nog een handdoek. Die moet nog opgeruimd worden. Als je nog een bolieprikker hebt gebruikt en hier neergelegd hebt. Dat je vergeten bent dat je hem hebt gepakt. Dat je vergeten bent dat je hem daar hebt neergelegd. Kijk goed dat je hem... Dat je alles hebt. Dat is zonde dat je hem niet meeneemt. Altijd goed. Achter je kijken. Deze is van mij. Die is er denk ik afgevallen. Als je niet kijkt. Had ik deze vergeten. Hè? Is zonde. Dat is zonde. Goed om je heen kijken. Altijd goed om je heen kijken. Deze lag op de grond, hè. Als ik niet gekeken heb, had ik hem vergeten. En dan had ik hem nooit meer teruggezien. Zonde is dat, zonde. Maar ik ga deze plek vaarwel zeggen. Misschien tot de volgende keer. En daar ben ik weer. Ik had de video niet afgesloten op dat moment in de auto of buiten. Dus daardoor moet ik het nu weer hier doen. Abonneer je en like als je het leuk vond. Druk het belletje hieronder eventjes aan. En doe dat ook eventjes bij Pieter Visser FIFA ZI21. En bij Pieter Visser Karavissing. En dan zie ik jullie snel weer terug bij een gloednieuwe vlog van Pieter Visser Karavissing. Tot ziens.